We beginnen de maand weer goed met een nieuwe aflevering van Pelen en Maas in Zicht. Deze keer stelt collega Mark Scheurs van de buitendienst zich aan je voor. Ook krijg je tips hoe we samen natuurbranden kunnen voorkomen. Kom je meer te weten over de bestrijding van de eikenprocessierups en over stages bij de gemeente Pelen en Maas. Maar eerst legt Toon van Otterdijk uit wat het dashboard wonen is. Nou, wonen is natuurlijk een hot item in de gemeente Pelen en Maas. Veel mensen willen weten hoe het staat met de woningbouw. En daarom hebben we op onze website een dashboard wonen ingericht. Ik ga eens even een computer zoeken en dan laat ik het je zien. Nou, we gaan naar de website www.pelenmaas.nl. Zoeken we hier op dashboard. En dan komen we op het dashboard wonen. Nou, het dashboard bestaat uit een aantal onderdelen. We hebben hier een algemene introductie over wonen in de gemeente Pelen en Maas. Dan kom je bij een gedeelte waarop staat wat we als gemeente doen om de bouw van woningen te stimuleren. Er zijn natuurlijk zaken waar wij als gemeente geen invloed op hebben, hè, zoals de hoogte van de hypotheekrente, de kosten van bouwmaterialen en de beschikbaarheid van genoeg personeel in de bouw. Maar er zijn ook zaken waar we als gemeente wel invloed op hebben. Nou, er staat hier iets verderop al benoemd, bijvoorbeeld woning- en kavelsplitsing of een starterslening. Of mensen die zeggen, nou ik wil aan de slag met een mantelzorgwoning of een pre-mantelzorgwoning. Daar is hierover de informatie te vinden. En dat geldt ook voor bouwen in CPO, collectief particulier opdrachtgeverschap. Nou ga ik even terug naar boven. Dan zien we de woonagenda. Die kun je aanklikken. Dan kom je bij de woonagenda. Die heb ik zojuist al even geopend. En dan kom je bij de woonagenda, deze nog 2023-2024. Nou, zodra de nieuwe woonagenda beschikbaar is, dan is die hier ook te vinden. En in de woonagenda vind je per dorp vind je een overzicht van de woningbouwprojecten die er zijn. Wat is al klaar? Wat kan er? Hè? Dus welke projecten staan eigenlijk op het punt van beginnen? En welke ideeën en kansen liggen er? Dat zijn de projecten die nog verder uitgewerkt moeten worden. En dan is dat ook bijgewerkt van hoe ver zijn we met die bouwprojecten. Nou, zo kun je in de woonagenda per het dorp kun je dat bekijken. Gaan we weer even terug naar het woondashboard. Hier staat ook nog informatie over mensen die zelf aan de slag willen met woningbouw. Wat je bijvoorbeeld moet regelen op gebied van vergunningen. En dan neem ik u even mee naar de feiten en cijfers. Die staan ook op dat woondashboard. En dan ziet u hier bijvoorbeeld een overzicht. Aantal vergunningen wat is verleend. Dat zijn de oranje staven. En de gereed gemelde woningen. Dus dat zijn de woningen die opgeleverd zijn en gereed zijn om in te wonen. Nou, dan zie je per jaar hoeveel er dat zijn. En zo hebben we nog diverse feiten en cijfers staan. Hier bijvoorbeeld een overzicht. Reguliere woningen versus appartementen en studio's, huur- en koopwoningen, etc. En het is nu nog een vrij statisch dashboard met vaste cijfers. En we zijn nu bezig om te kijken hoe we dat kunnen doorontwikkelen naar een dynamisch dashboard. Dat ook, en dan ga ik even terug, bijvoorbeeld op het moment dat er een vergunning verleend is of er start een nieuw bouwproject, dat je dat ook meteen eigenlijk live kunt volgen op dat dashboard. Dat is waar we het naar willen doorontwikkelen. We zijn weer begonnen met het bestrijden van de eikenprocessierups. Nu de bomen weer goed in blad staan, is hoveniersbedrijf Herman Vaassen uit Maasbree gestart met de bestrijding. De bestrijding van de rupsen gebeurt al jaren op een milieuvriendelijke manier door middel van een biologisch bestrijdingsmiddel. Het middel wordt met een spuit in de bomen gespoten. Dit is niet gevaarlijk voor mensen en andere dieren. Meer weten hierover? Op onze website www.pelenmaas.nl staat een overzichtskaart met de plekken waar de rups bestreden wordt. Elke dag gebeurt er van alles binnen het huis van de gemeente. En wist je dat er ook studenten aan meewerken? Van social work tot facility management, van HRM tot buitendienst.
Er zijn verschillende stagemogelijkheden binnen de gemeente Pelen-Maas. En weet je wat nou het leuke is? Of je leert niet alleen heel veel van de praktijk, maar je levert ook nog eens een bijdrage aan projecten die er echt toe doen. We vinden het heel belangrijk om jonge mensen mogelijkheden te geven en we willen ze graag breder kennis laten maken met de gemeente Peel en Maas. Want we zien ze niet alleen als stagiaire, maar ook als potentiële nieuwe medewerker. Ik ben Janneke en ik ben afstudeerstagiair bij gemeente Peel en Maas. Ik loop hier een heel schooljaar stage op de afdeling communicatie vanuit de opleiding commerciële economie. Ik doe onderzoek, maar ik word ook actief betrokken bij de dagelijkse werkzaamheden van het team. Wat ik heel fijn vind, is dat ik veel vrijheid krijg en mag meewerken aan diverse projecten. Maar ik krijg ook de juiste begeleiding. Het team en mijn stagebegeleiders staan altijd klaar om me te helpen en om me nieuwe uitdagingen te geven, waardoor ik veel leer. Mijn naam is Pepijn. Ik doe de opleiding Social Work op de Fontys in Eindhoven en ik zit nu in mijn derde leerjaar. Ik loop momenteel stage binnen de gemeente Peel en Maas, binnen het sociaal domein en dan op de afdeling jeugd en onderwijs. Ik werk hiermee met de gezinscoaches. Mijn stage houdt in dat ik gezinnen help met het opvoeden en opgroeien van een kind. Dit kan hele makkelijke vragen betreffen, zoals mijn kind valt moeilijk in slaap of een kind heeft graag meer zelfvertrouwen, maar het kan ook hele complexe onderwerpen bevatten, zoals meldingen die wij van Veilig Thuis krijgen, waar wij vervolgens mee aan de slag gaan. Denk hierbij bijvoorbeeld aan overmatig alcoholgebruik door vader of moeder, waardoor het kind in onveiligheid komt. Wat ik zo leuk vind aan mijn stage, is dat het heel afwisselend is. Zo ben ik de ene keer op een huisbezoek of ben ik op een school om iets te evalueren en de andere keer ben ik gewoon hier op het huis van de gemeente. Het is een hele leerzame en veelzijdige stage waar ik veel praktijkervaring op doe. Onze stagiaires krijgen de ruimte om te leren, maar wij leren ook veel van hen door hun frisse blik. Zij houden ons scherp, stellen kritische vragen en laten ons ook nadenken over waarom we de dingen doen zoals we ze doen. Binnen de gemeente Peel en Maas krijg je als stagiaire ook de ruimte om bijvoorbeeld eens op een andere afdeling mee te kijken als die jouw interesse heeft. En is er aandacht voor contact tussen stagiaires onderling van alle afdelingen. Daarnaast hebben we altijd een meet and greet met jonge ambtenaren, zodat je een beetje een beeld kunt krijgen van hoe het werkt als je als jonge medewerker hier binnenkomt binnen de gemeente Peel en Maas. Zoals je ziet vinden we het belangrijk dat je de ruimte krijgt om zoveel mogelijk uit je stage te halen. Ben jij benieuwd naar de mogelijkheden voor een stage bij de gemeente Peel en Maas? Vul dan het formulier in op de website www.peelenmaas.nl/stage en wie weet zien we jou binnenkort bij de gemeente. Of werk jij zelf in het onderwijs en zie je mogelijkheden voor jouw studenten? Neem ook dan contact met ons op. Wandelen, fietsen, spelen of gewoon even zitten op een bankje in de natuur is zo fijn. Maar wees wel voorzichtig en alert. Zeker tijdens lange, droge periodes. Neem daarom afval zoals glaswerk en sigarettenpeuken mee naar huis. Of gooi het weg in de afvalbak. Parkeer je auto op de parkeerplaats en niet in hoog, droog gras. En laat kampvuren en wensballonnen achterwege. Wil jij veilig blijven genieten van de fijne natuur om je heen? Wees dan alert op onveilige en verdachte situaties. Zie je een brand in de natuur? Bel dan zo snel mogelijk 112. Kun je niet meteen bellen? Maak foto's of video's, onthoud de locatie, het aantal aanwezige personen en voertuigen en verplaats je naar een veilige plek waar je wel verbinding hebt. Door voorzichtig en alert te zijn, voorkom je natuurbranden en kunnen we van onze natuur blijven genieten. Oh ja, en als de brandweer dan toch moet komen, zorg dan dat paden en wegen vrij zijn. Werken bij de gemeente Peel en Maas kan in veel verschillende functies. Als adviseur, beleidsmedewerker, als consulent of bij de buitendienst. Deze keer is aan het woord Mark Scheurs. We zochten hem op tijdens zijn werk in het Wilhelminapark. Hey Mark. Goedemorgen. Lekker weer om vandaag buiten aan het werk te zijn. Welke 2 dingen staan er vandaag op het programma?
Bosmaaien staat op het programma en schoffelen. Je bent medewerker wijkbeheer A. Wat houdt jouw functie in? Medewerker wijkbeheer A is dat wij zorgen dat de openbare ruimte in Peel en Maas dat die gewoon er netjes bij ligt. Dus het onderhoud van de plantsoenen, onderhoud van de bomen, etc. En wat doe je bij het mensontwikkelbedrijf? Wij zijn meewerkend begeleider binnen team MOB, dat is het mensontwikkelbedrijf. En wij werken dus samen met de mensen die bijvoorbeeld herintreden of statushouders, vluchtelingen, noem maar op. Die werken samen met ons in de buitendienst. Wat is je grootste uitdaging in je werk? De grootste uitdaging is om te zorgen dat we allemaal hetzelfde doel behalen. Dus we willen dus dat zoveel mogelijk mensen later ook weer een betaalde baan kunnen krijgen. Wat is werken bij Peel en Maas voor jou? Werken in Peel en Maas is voor mij heerlijk buitenwerken. De vrijheid, de natuur, de Peel en de Maas, hè, zoals het al gezegd wordt. En hoe omschrijf jij je collega's? Mijn collega's zijn behulpzaam, kennis van zaken. Als er iets nodig is, staan ze altijd voor ons klaar. Dus samen kunnen we heel veel dingen bereiken. Waarom heb je gesolliciteerd bij de gemeente Peel en Maas? Het is altijd mijn droom geweest om in de buitendienst te werken. Al toen ik een klein mannetje was en mijn vader bij de buitendienst werkte, dacht ik, dit wil ik later ook. En zo is geschieden. De slogan van Peel en Maas is beleefde ruimte. Mark, hoe beleef jij die ruimte? Mijn ruimte is elke dag buiten mogen werken. In de prachtige dorpen van Peel en Maas mogen werken. Noem maar op, het is het buiten zijn. Het buiten zijn, ja. Benieuwd naar werken bij Peel en Maas? Kijk op onze website. Misschien staat jouw droombaan er wel bij. Of neem contact op met een van de adviseurs P&O via het telefoonnummer 077 3066 666. Dit was Peel en Maas in zicht voor deze keer. Woensdag 4 juni zijn we er weer. Tot dan!